Vroeger bestond mijn waarheid uit erkenning. Mijn waarheid bestond uit ik wil goed zijn en ik wil dat andere mensen mij goed vinden. Maar ik wilde ook vooral dat andere mensen mij leuk vonden. Intussen heb ik gemerkt dat de waarheid vooral in mezelf zit. Het gaat vooral om of ik mezelf goed genoeg vind. Vind ik mezelf aangenaam? Want ik moet met mezelf leven. Ik ben zelf geboren, ik ga zelf dood, eenzaam, alleen. Maar ik wil uit mijn leven alles halen wat erin zit. Ze leeft met een onzekere toekomst. Maar ik vind het ongelooflijk knap hoe ze ermee omgaat. Angst maakt je snel, angst maakt je alert, angst maakt je vindingrijk. Ik denk dat ik wel 10 keer heb gebeld, maar ja, geen gehoor. Tot 's avonds een telefoontje uit het ziekenhuis kwam. Met mij. Ik lig in het ziekenhuis en ze denken dat ik drugs heb gebruikt. Voor je gevoel is er niks aan de hand, maar je weet dat ze dus wat in haar hoofd heeft. Ze zei zelf dan altijd van, ik heb het wel met mijn hoofd. Wir lachen viel zusammen, aber wir weinen auch viel zusammen. Het meest emotionele moment van haar sportcarrière vind ik eigenlijk toen ze in Noorwegen in 1999 7.500 Noorden stil kreeg. Dit is de Zwarte Haan. En Zwarte Haan is het einde van Friesland. Of je kunt ook zeggen het begin van Friesland, want hier begint het land eigenlijk. Dit is voor mij een stukje thuiskomen. Als ik hier ben is er altijd wind en ik hou enorm van wind. En dit was vroeger zee. Daar hebben ze land van gemaakt. En dat zijn dan vooral volgens mij de Nederlanders, de Friezen en de Denen en de Duitsers. En het is een beetje een combinatie taal geworden, wat ik wel spreek, maar heel lang niet heb gedaan. We zitten op het Bilt. Het Bilt is een speciale gemeente in Friesland, waar we ons eigen dialect hebben. Ik vind het een mooi dialect, maar het is moeilijk te verstaan voor de Nederlanders. En die vinden het vaak grof en brutaal. Ja. Maar dat hoort wel een beetje bij dit land. De Friese het algemeen, maar vooral de Bilkers zijn stoerkoppen. Het zijn geen mensen die snel even een gesprek met iemand aangaan. Ze wachten af, ze kijken eerst wat voor persoon je bent. Ze zijn sterk, het zijn landarbeiders. Dus ze werken hier op land. Het is veel aardappelen hier. En als je vriendschap in je hebt, dan heb je ze vaak ook voor het leven. Dus vriendschap gaan ze niet snel aan, maar als je hier vriendschap hebt, heb je het echt voor je leven. Dan vergeten ze je niet snel. Hey, hallo. Daar zijn we weer. Hoi. Hoi. Hey, goed. Hi. Alles jij ook? Alles goed?
Fijn dat het dinsdag mooi aan is. Meteen. De Hartstikke kenning goed. was weer was wel lekker. Ja, lekker. Een half jaar gezellig. Daarom. Kunnen we het doen? Mijn naam is Jacqueline Tienstra. Ik ben 41 jaar oud. Heb mijn hele leven aan de topsport gedaan en mijn passie is nog steeds sport. Daarnaast heb ik een hersentumor. Ooit was het een boom die er door een operatie is uitgehaald, maar de wortelen zitten er nog in. En die groeien langzaam door. Maar de tumor hindert er me niet van om het leven te genieten en er alles uit te halen wat erin zit. Sorry, dokter Snijder. Nog een glas water? Ja. Goed, geen goede groei. Soms denk ik terug aan mijn verleden als sporter. Dan denk ik aan de toekomst, maar dan niet te veel. En geniet ik vooral van datgene wat ik nog kan. En dat ik er alles uit wil halen wat erin zit. Tot aan het laatste moment. Over een half jaar, dan kijken ze vanaf 2010 tot en met nu. En dan kijken ze wat voor groei is geweest. En dan spreken ze dus met Gosselaar en Snijder en de allemaal mensen. In ieder geval allemaal. Toen ze opgroeiden waren ze heel makkelijk. Maar we hebben, toen ze met name in de puberteit waren, hebben wij grote conflicten wel gehad. Jacqueline voelde haar in het gezin altijd heel miskend. Ze wist niet precies hoe ze stond. En dat was vaak heel moeilijk. En dat botste in de huis nog ook naast, vooral met haar huid. Die periode was heel moeilijk voor haar, maar ook voor mij. Het heeft misschien ook te maken dat we wat hetzelfde karakter hebben. Het perfectionisme, denk ik wel wat. En als je ergens voor staan, ervoor gaan, je bewijzen willen. We waren allemaal aan het sporten, dus het ging allemaal over goed zijn voor jezelf en goed zijn voor een ander. En wat gaan andere mensen over je denken dat je zo goed bent. De deuren die sloegen hier soms hard. In die periode, ja, dat was lastig. En dan voelde ik me dus echt een soort condensator tussen tweeën in. Ik heb wel gezegd tegen Jacqueline van, nou, als het tussen de deur gaat, dan weet ik niet als het hier wel te handhaven is. Nou, dat is wel heel extreem natuurlijk. Maar zo hoog liepen de conflicten soms op. En achteraf denk ik, nou, ik had wat meer geduld hebben moeten. Natuurlijk. Je mag hem weer een duw. Mag ik hem weer een duw geven? Ja. Oké. Is het duw genoeg? Ja, ging hartstikke goed. Ik word echt een professional hier. Je moet nog even gas geven. Maar dit is wel rust. En zeker zo'n motor ook, hè? Dat scheelt wel 3 keer de helft. Ja. Nee, maar dat mediteren is echt... ik moet zeggen, dat heb ik wel rust gevonden. Want ik ben best wel iemand, een stresskip. Ja. En heel veel werken. En als ik zo met de dames handbal bezig ben... Dus ik was afgelopen december was ik in Brazilië. En daar gebeurt zoveel, want we speelden niet goed. Er gebeurt er zoveel. En dan is het 's morgens om 7 uur. Je staat als begeleiding als eerste op en je gaat als laatste weg. Ja. En dan Want tussendoor... je coacht ook. Nee, ik ben keepertrainer, dus ik coach keepers. Oké. En ik bereid ze voor. Ja. Maar als je dan, op een gegeven moment heb je dan tussen 2 en 4, dan zijn de spelers aan het rusten. En dan ging ik naar boven, op de 20e verdieping, hadden we een klein zwembadje en dan ging ik gewoon zitten. Mediteren, ja. Ja. Denk je nog wel eens terug aan het kaatsen Ja, verleden? Jazeker. Ik ben een stuk volwassen geworden in het kaatsen. Ik was geen eenvoudige puber. Mijn intrinsieke motivatie om alles beter te doen was heel groot. Maar ik heb bij de kaatsen heel veel geleerd en we hebben heel veel leuke dingen gedaan. We hebben veel gewonnen. Ja. We hebben extra dingen gedaan. Dus de demonstratie bij de heren op de PC en zo, nou, dat was fantastisch. Ja. En we wilden daar als dames gewoon bewijzen dat dameskaatsen net zo belangrijk is en net zo interessant is en nog zo leuk is als herenkaatsen. Want we stelden daarvoor natuurlijk helemaal niet mee. Ja. Maar ik vond het bijzonder dat we dat hebben gedaan op dat moment. Ja, was het ook. Ja. Maar inderdaad, de intensiviteit waarmee we ook kaatsen, waarmee we met z'n allen dat kaatsen beleven, dat was ook wel heel bijzonder, vond ik. Kaatsen was interessant, maar de vriendschappen eronderling en De sfeer eromheen. Ja. En je wilde ook winnen omdat je er de hele dag kon blijven. Ja. Ja.
En het is een trein vooral weer verrassen bij de eerste verrassing van deze dag. Meneer Suijerveld. Nou, heren. Hey. Hallo. Hoe is Nou, hartstikke mooi, hè? ie? Ja. Hoe zit het? Tegenwoordig. Ja. Ik heb altijd 2 sporten gedaan. Kaatsen en handbal. Knuffel. Leuk je te zien. Ja. Leuk. Ze waren nog maar 14 jaar, dat zal gauw bij de top horen in kaatsen. Dus in kaatsen zelf waren ze heel goed. Ja, ze kon eigenlijk alle sporten. Met kaatsen heb ik alles gewonnen. Ik heb daar 2 keer de PC gewonnen. Ik heb het puntenklassement gewonnen. Ik was daar erg goed. Ik heb daar heel veel gewonnen. Hey, maar van 89, Ja. je hebt toen een demonstratie over de PC. Heb ik Was beelden het van. 89? Ja, dat was in 89. Ja. En dat Maar dan zien sta ik wij toch wel eens goed van op, hè? Anders mensen. hoef ik niet te zien. Maar staat het toch Ja, je ouders zit er perfect op. Dat mag even zien. Laat maar zien. Dat mag Leuk. even zien. Hier, rapport. Door mijn motivatie en door de manier waarop ik wilde beslist winnen, ging ik ook wel eens over de schreef, ging ik ook wel eens te ver. Waardoor ik niet makkelijk was voor degene waar ik mee of tegen kaatste. Nou, dat kan ik me nog Als wel coach herinneren. Dat je dan ook is er kwaad was en huilde uit frustratie of uit... ja. Maar ook als je won kon je wel huilen, omdat je dan die druk kwijt moest. Ja, precies. Dus even naar de kleedkamer en dan moest je weer even laten en dan was het... ja. Volgens mij zijn het beelden van dat jullie het veld... De VIP's allemaal. Ja, en dat die met het veld opkomen. Ja. Het is een wc vol verrassingen al en dit is er echt hier. Dit is Monique en dit is Jannie Ja, dit is Jannie. en Lia. Dit is Lia. Ja, Gezellig. die grote concurrent Mijn grootste en concurrent. die maatje. En, Lennart. ja, precies. Samen speelde het beste. Ja. Dan waren we onverslaanbaar. Ja, Houke, Henny en ja. En achterin zijn Jokeling Tienstra van Sint-Anneparappie. Maar wat kun je er nog van herinneren? Wat komt er bij jou boven? nou, ik was heel jong. En ik was Ja. natuurlijk super fanatiek. Hè? Ja. De motivatie tot veel te hoog soms. Ja. En ik was daardoor heel zenuwachtig. De druk lag ook bij ons heel erg hoog. In de familie ook, denk ik. Ik denk dat het te maken heeft met mijn broer heel goed was. Mijn zusje wat minder. Maar dat het bij ons ook in de familie zit. Dat je moet presteren. Ja. Hè, en dat lag bij mij ook met school. Ik moest naar de HAVO of naar het Atheneum. Terwijl ik eigenlijk gewoon ook het MAVO had kunnen doen. Maar ik moest het hoogst haalbare. Dat was goed op. Hey, die had ik. Zag je dat? Ja. Toch wat goed gedaan. Ja. Ja, nou, als je door deze demonstratie, die Jim hier joen hebben, Ja. ben er dus, ben je over een zekere grens in gegaan. Je hebt Shelleten aan een groot publiek wat dameskeertsen inhouden. En dat dames echt wel keertsen konden en een goed spul Shelleten. En daardoor kregen wij hier op de partij in Weidem, op de Vrouwens-PC, in één keer volle meer publiek. En daardoor is het dameskeertsen is omheen gegaan. Er is meer belangstelling voor komen. Er is ook meer famkes binnen begonnen te keertsen. Ja, dan wees een van de toppers natuurlijk. En op een bepaald moment toen hij zo zei van, nou stap ik er maar. En waarom wie dat eigenlijk? Ja, nou, ik was naast handballen, was ik natuurlijk naast kaatsen was ik handballer. Ja. En ik handbalde in de winter en kaatsen was zomer. Ja. Maar toen werd ik gevraagd, ik zat al bij de eerste divisie bij Heerenveen en toen werd ik gevraagd door ENO. En ENO was professioneler, dus dan moest ik zo halverwege juli moest ik met de voorbereiding beginnen. Ja. En de hele competitie en zo duurde tot eind mei, begin juni. En daar was geen kaatsseizoen meer over. Krijgen nou Jokeling Tienstra omhoog staat? Zijn die eigenlijk al heel jong bij de eerste klas vrouwen? Ze weer schampjes zijn inderdaad zo goed dat ze meteen geselecteerd waren. Ik was 23, had alles al gewonnen. Ja. Dus het was nog wel heel erg leuk en het is altijd leuk om te winnen. Maar ik had natuurlijk een partner die niet echt achter het kaatsen stond, maar wel een handbaltrainer was. Ja. Dus de combinatie daarvan, toen dacht ik van nou ja, ik ga gewoon proberen met handbal. En toen was nog mijn doel, ik wil ooit een keer in mijn leven wil ik eredivisie hebben gespeeld. Ja. En toen werd het volgende doel, ik wil ooit een keer in het Nederlands team gespeeld. Uiteindelijk heb ik er bijna 200 gespeeld. En
Toen wilde ik alleen maar de beste van de wereld worden. Die was wel lekker geraakt trouwens. Ja? Ja, die wel. Hier, die camera kan niet volgen, maar van mij was hij boven. Ja. Marije Hiemstra van de PC-overwinning misschien. Bal achterin bij William Sibandi en die redt de bal heel doorlet goed. En dat is dien, het is uit, het is oer. En dat is de overwinning van deze traaie vrouwje. De overwinning van Marije Hiemstra, Imke van der Leest en Aukje van Kuken. Want zij gaan ervan terug maar deze overwinning in de 36e PC. Ollie, daar ben je. Hallo. Tijd geleden, hè? Ja. Gaat goed? Prima. Mooi. In 1993 werd ik gevraagd door Harry Weerman, nu bondscoach van de heren, om bij ENO te gaan spelen. En dat was voor mij het punt om te zeggen, oké, ik heb nu met kaatsen alles gewonnen. Er valt niet veel meer te winnen. Nu ga ik wat anders doen. Ik heb altijd gehandbald, mijn hele leven lang. Maar dat was het moment om serieus te gaan handballen. Dus ik ben elke dag naar Emmen gereden. 1 dag in de week reed ik ook nog naar Heerenveen om daar te gaan trainen. Met Olga Assing, die in Heerenveen op school zat, zijn we altijd naar Emmen gereden, heen en terug. En dat waren 120 kilometer vanuit Leeuwarden, waar ik woonde. Nou, ik weet nog, toen ik was 16 jaar. Toen ging ik altijd met de trein van Heerenveen, waar ik op Sios zat, naar Leeuwarden. En daar zat Jokelien dan in haar, in de Mazda was het, 626. F. Waar ze helemaal gek van was, dat weet ik nog steeds. Ja, ik vond het een stoere auto. En daar haalden ze me op en toen gingen we naar Emmen. Een uur en een kwartier was dat al van Leeuwarden, zoiets, toch? Ja, er was er nog geen snelweg. Dus toen moesten we altijd... En daar zat ik als meisje uit het oosten verlegen een uur lang, 1,5 uur niks, gewoon niks te zeggen. En 1,5 uur lang weer terug. En Jokelien die kletste wel en ik gaf keurig antwoord ja en nee en amen en... Zullen we naar de McDonald's? Ja hoor. Ja hoor. Wat wil je hebben? Milkshake. Nou, milkshake. En na zo'n jaar, toen durfde ik ook iets meer te zeggen. En toen, toch? Ja, waren mooie tijden. Maar inderdaad, je hebt heel weinig gezegd. Dan moet ik ook zeggen, soms die keren dat ik heel stil was ik ook wel eens de avond ervoor uit geweest. Dat weet ik wel. Ik heb je ook veel laten slapen in de auto. Raampje open. Het Oranjeplan was een idee van de speelsters. De speelsters wilden niet meer met 20 doelpunten verliezen van een land in de top van Europa of de wereld. Dus de bondscoach op dat moment en de speelsters bedachten, oké, we gaan samen trainen. Als team samen in Zeist trainen, 4 uur per dag, van 4 tot 8. We gaan uit de competitie en we gaan ons alleen maar voorbereiden op het EK in eigen land in 98. En dat was een fantastisch idee. Mijn hele team van ENO ging in 1 keer naar Zeist. Ik bleef achter. Ik hoorde op dat moment niet bij dit team. En daar was ik het niet mee eens. Dus ik heb de bondscoach gebeld en gezegd, volgens mij heb je nodig. Ik ben toen ook bij het Oranjeplan gekomen. En we hebben tot december 98 gezamenlijk in Zeist getraind. Ik woonde op dat moment in Dalfsen. Ik werkte van 8 tot 2 werkte ik in Leeuwarden. Dus ik zat 460 kilometer per dag in de auto. Het was een fantastische tijd, een inspirerende tijd. We zijn er echt een team geworden. In alles. Zowel technisch als tactisch, maar ook fysiek, sociaal, mentaal zijn we daar echt een team geworden. En dat was een hele mooie tijd, een hele inspirerende tijd. En we hebben een goed resultaat neergezet in 98, zodat we daar veroorzaakt hebben dat de Europa over ons ging praten. En dat we de kloof tussen Nederland en de wereldtop een stuk kleiner hebben gemaakt. Nou ja, ik heb ook, maar dat heb jij denk ik ook wel gehad, dagen dat je denkt van wat doe ik hier en huilen en weet je, schelden op iedereen die maar langskwam. Het was niks goed, weet je, je hoeft maar zo te doen of je begon al te huilen. Ik bedoel... Ik ben in mijn hele carrière wel 20 keer gestopt, denk ik. Ja. En meestal in november, december. Maar bij jou heb ik dat nooit echt gevoel gehad. Jij was altijd wel, weet je? Ja, maar ik ga 100% ook niet. Nee, maar jij was altijd wel zo, weet je? Ja. Ik was dan wel zo en dan kon ik ook wel eens heel erg zo. Ja, maar dat lag ook aan jouw jeugd. Ja. Je was natuurlijk stukken jonger. Jij deed altijd wel, weet je. Je was altijd maar positief. En, echt? Ik kan me heel weinig herinneren dat je echt doorheen staat. Tuurlijk ook wel eens, dat weet ik nog wel. Maar jij kon altijd nog opbrengen van, weet je, kom op. Ja, nu ik hier toch ben. Nou, nu ik hier toch ben, laten we maar doen dan. En dat had ik soms niet. Nu ik hier toch ben, denk ik van, nou, dat weet je, doen we ook niks. Ja. Na de EK 98 in Nederland zijn we gewoon doorgegaan met het Oranjeplan. Het was voor ons en voor de hele wereld totaal verrassend dat we ons kwalificeerden voor de WK in Noorwegen in 1999. Want we schakelden daarbij Zweden uit en Zweden was toch wel een topland in Europa. Dus wij naar Noorwegen en
de keepster die eigenlijk nog voor me stond, stapte 3 weken voor de WK uit het programma omdat ze vond dat het te hoge druk was. Ze vond het mentaal te zwaar. Dus toen stond ik er ineens alleen voor. En het ging fantastisch. Vanaf de eerste dag heb ik een heel goed toernooi gedraaid. En heb ik me echt bewezen als keepster, als eerste keepster. En kwam eigenlijk toen mijn doorbraak. Het meest emotionele moment van haar sportcarrière vind ik eigenlijk toen ze in Noorwegen in 1999 7.500 Noorden stil kreeg. Het was niet te geloven wat ze toen allemaal pakte in de goal. Maar ik vond het ook heel mooi dat ze het kon, want ze kon het echt. Maar had ze nooit wist hoe het beste toen was, wel. Dat vond ik heel emotioneel, moet ik wel zeggen. Noorwegen werd later wereldkampioen. Maar 7.500 Noorden die hadden niks meer te zeggen. En toen we later ook de waardering zagen van dat toernooi, waar zij ook de beste Nederlandse speler. Nou, dat was natuurlijk heel bijzonder. In wezen met het debuut op een WK, dat is zo geweldig. Volgens mij had ze ook nooit weer beter geweest. Congratulations, Holland. The best player in this match is from Holland, number 2, Joke Tingstra. In januari 2000 werd ik gevraagd om naar Denemarken te komen om daar te gaan spelen. En Denemarken was in 2000 het walhalla van internationale handbal. Dus toen werd ik van een werkende hobbyist met heel veel ambitie een professionele handbalspeler in het walhalla van handbal. In 1999 was natuurlijk de WK, maar in 1999 was ook een privé een moeilijk jaar. Ik was in 1996 was ik getrouwd. En ik was eigenlijk getrouwd met een handbaltrainer. En we waren gelijkwaardig. Maar hoe meer ik in de sport ging presteren, hoe meer hij werd... zijn naam werd eigenlijk steeds meer de man van, in plaats van zijn eigen naam. Daar had hij moeite mee. Dus uiteindelijk kwamen we in een relatiecrisis terecht waarin ik ook heel weinig thuis was en veel met handbal onderweg was. Dus toen het aanbod in 2000 kwam om naar Denemarken te gaan, heb ik hem gevraagd of hij mee wilde. Hij kon daar werken als fysiotherapeut en als trainer. Uiteindelijk heeft hij nee gezegd en wilde hij in Nederland blijven. En dat betekende automatisch ook dat wij onze wegen zich gingen scheiden en dat ik naar Denemarken ben gegaan. Ik was in Denemarken in mijn eentje. Ik heb daar 2,5 jaar alleen gewoond. Ik heb daar een familie leren kennen die een fantastische familie voor mij geweest. Dat zijn nog steeds mijn Deense papa en mama. Met hun kinderen die ik ook een beetje heb mee helpen opvoeden. In die tijd was het sowieso een ontdekkingsreis. Ik heb daar een beetje mijn puberteit die ik vroeger had vergeten, heb ik daar weer een beetje ingehaald. Dus ik heb een aantal relaties gehad. Allemaal met mannen. Maar in mijn team zaten wel ook lesbische relaties. En ondanks dat ik daar nooit verliefd ben geweest op een vrouw, kreeg ik daar wel steeds meer mee te maken. En ontdekte ik voor mezelf wel dat dat wel een mogelijkheid was. Uiteindelijk ben ik van Denemarken naar Duitsland gegaan. En kwam in Duitsland de allereerste dag een van mijn medespeelsters tegen. Die ik natuurlijk kende als tegenstandster. En dat was Manu. En dat was liefde op het eerste gezicht. Op een avond belde ze op. Nou, ze zei, ik zie je wat nijs vertellen. Goh, ik zei, wat dan? Ja, ik ben ook verliefd. Oh, nou, wat leuk. Ja, maar op een meisje. Nou, ik zei, en? En meer zei ik ook niet. Dat kwam op dat moment ook niet aan mij over. En nou, ze zei, nou hou ik op hoor, en ik bel morgen wel weer.
Tineke en ik hebben het er ook even over gehad, maar nee, daar hadden we niet veel moeite mee. Nee. Het belangrijkste was dat ze gelukkig waren. En we hadden het idee dat ze in deze relatie gelukkiger waren in de relatie met Henk. Al had je er 12 jaar met samen. Nee, wel typisch dat haar broer en zus zijn. Ze komt eindelijk voor zichzelf op. Maar doorzettingsvermogen heb ik hier wel geleerd. Mensen werken hier hard. En ik ben ook altijd iemand geweest die hard heeft gewerkt. Zowel maatschappelijk, maar ook in de sport. Dus dat karakter zit wel in me. Dat is ook wel iets waar ik van hou. Ik hou, als ik nu jonge spelers begeleid, en kunnen ze zoveel talent hebben als ze willen. Maar uiteindelijk zijn de echte topsporters de mensen die de mentaliteit hebben om hard te werken en alles uit zichzelf te halen. En ik geloof dat ik dat wel heb bereikt, in de sport sowieso. En ook nu, met ziekte, heb ik dat ook nodig. Gewoon motivatie, doorzettingsvermogen, dat heb ik hier geleerd. Ik wil jullie graag laten zien waar het ongeluk is gebeurd in 2008. En helaas kan ik niet zelf rijden. Ik moet me vandaag laten rijden, want 2 weken geleden heb ik een epilepsieaanval gehad. Dat betekent dat ik nu een half jaar niet mag autorijden.